Mensen zijn tot steeds grotere dingen in staat, maar hebben daarbij hun eigen fysieke beperkingen uit het oog verloren. Met name als we rollende zware gewichten gaan duwen of trekken, overschatten we onszelf geweldig. Spieren en gewrichten trekken dit gewoonweg niet. Vooral medewerkers die zware rolcontainers laden en lossen, lopen vanuit arbo-oogpunt een enorm gezondheidsrisico. De oplossing voor dit probleem komt van een kleintje, maar wel een met grote prestaties. De Simply Mover. Tot voor kort werden deze rolcontainers met honderden liters verf nog met mankracht verplaatst. Het laden en lossen van rolcontainers van 800 tot 1500 kilogram werd echter met de Simply Mover een fluitje van een cent. U kunt de rolcontainer op een simpele en veilige manier af- en aanhaken met het aankoppelstuk. Door de uitgebalanceerde constructie van de Simply Mover heeft de bestuurder ook op een gladde ondergrond altijd voldoende grip. Tja, deze kleine laat zich niet snel van zijn pad brengen en volgt u waar u maar heen wilt. Daarbij laten de geprofileerde non-marking wielen geen strepen achter op de vloer. De trekker is standaard uitgerust met een elektronische rijregeling voor een traploze en zeer soepele bediening. In deze sporthal moest men tot voor kort 2 mensen inzetten om de tribunes te kunnen uitrollen en opbergen. Door de inzet van de Simply Mover zijn de kosten gereduceerd, want nu kan men deze klus klaren door 1 persoon. De Simply Mover is multi-inzetbaar. In deze sporthal wordt hij tevens ingezet om matten te verplaatsen, die samen een kleine 600 kilo wegen. Zo ging het tot voor kort bij deze supermarkt. Trekken en duwen tot je een ons woog. Sinds de inzet van de Simply Mover kunnen de medewerkers van deze winkelketen meer winkelwagens vervoeren dan ze ooit met de hand konden. Hier geen boze klanten meer omdat de winkelwagens op zijn. De Simply Mover is zeer klein tot het geleverde trekvermogen. Deze heuvel nemen met een zware rolcontainer wordt met de Simply Mover gemakkelijk gedaan. En mede door de volledig scharnierbare stuurarm kan de trekker in of onder de vrachtwagen worden meegenomen zonder dat dit ten koste gaat van kostbare laadruimte. Het werkplezier van uw medewerkers wordt met deze trekker verhoogd, omdat het werken met rolcontainers niet meer als zwaar werk wordt ervaren, hetgeen een positieve invloed heeft op de motivatie. Bij de ontwikkeling van de Simply Mover stond betrouwbaarheid bovenaan. In het productieproces worden daarom alleen hoogwaardige materialen toegepast die garant staan voor dagelijks betrouwbaar en onderhoudsvrij gebruik. We zijn trots op het feit dat in al die jaren dat de Simply Mover over de hele wereld dagelijks wordt ingezet, vrijwel nooit een reserveonderdeel hebben hoeven op te sturen, behoudens de gebruikelijk versleten onderdelen, zoals banden. Dat alles zegt veel over de constructie en de gebruikte materialen. De Simply Mover hoeven we niet te verkopen. Nee, deze kleine krachtpatsers verkopen zichzelf. Neem eens vrijblijvend contact op met de vertegenwoordiger van Simply Mover in uw land. Ze geven u graag alle informatie. People are capable of ever greater things, but seem to have lost sight of their physical limitations. We tend to greatly overestimate ourselves, specifically when pushing or pulling wheeled heavy weights. Our muscles and joints are simply not strong enough for this. Employees who load and unload heavy roll cages run particularly high risks from a health and safety point of view. The solution to this problem comes from a compact heavy-duty unit, the Simply Mover. Until recently, these roll cages with hundreds of liters of paint used to be moved around manually, which was really heavy work. But the Simply Mover makes loading and unloading 800 to 1500 kilogram roll cages a piece of cake. You can safely and simply connect and disconnect your roll cage using the connector element. The Simply Mover's carefully balanced construction makes sure that the driver always has sufficient grip, even on slippery surfaces. This little power unit is not easily diverted from its chosen path and will follow you wherever you want to go.
the tractor has electronic driving control for continuously variable and very smooth operation as a standard feature. Only a short while ago, extending and retracting the grandstands in this sports hall had to be done by a team of 2 people. The introduction of the Simply Mover has resulted in lower costs, since the job can now be done by 1 person. The Simply Mover has been designed for versatile uses. In this sports hall, it is also used to move mats, together weighing some 600 kilos in total. The employees of this supermarket used to be faced with a similar situation. Pushing and pulling the shopping carts around all day really wore them out. Since this supermarket chain started to use the Simply Mover, its staff can transport more shopping carts than they were ever able to do by hand. No more angry customers because the shop has run out of shopping carts. The Simply Mover is very small compared to its traction power. Mastering this hill with a heavy roll cage is no problem at all for the Simply Mover. And thanks in part to its fully hinged steering arm, the tractor can be carried in or under a lorry without having to surrender precious loading space. This tractor will let your employees enjoy their work more, since they will no longer see working with roll cages as heavy work, which will positively affect their motivation. Reliability was a prime consideration when developing the Simply Mover tractors. To ensure daily reliability and maintenance-free usage, only high-quality materials were used during the production process. We are proud of the fact that during the many years in which Simply Movers have been used daily all over the world, we have hardly ever had to ship spare parts, except for the usual worn parts, such as tyres. This says a lot about the construction and the materials used. We don't have to sell the Simply Mover because these compact power units sell themselves. Feel free to contact your national Simply Mover representatives. They'll be happy to provide you with any information you require.